Om een kruising te beveiligen heb ik 2 doosjes nodig van Viessmann artikel 5095. Dit zijn verkeerslichten met voetgangerslampen. Tevens heb ik 4 voetgangerslampen nodig, artikel 5096. Ik heb hier een proefopstelling gemaakt en op deze kruising ga ik zo dadelijk de verkeerslichten monteren. Om de verkeerslichten hier te plaatsen, boor ik hier een gaatje met een 4 mm boor. Ik heb inmiddels de verkeerslichten hierop gemonteerd en ik neem een draad en dan schuif ik dus zo'n stukje af. Vervolgens schuif ik dat hier over de weerstand heen. Dat doe ik dus om kortsluiting te voorkomen. En dat heb ik hier dus bij alle weerstanden zo gedaan. Want als ze hier tegen elkaar komen, strakjes, dan zou je anders kortsluiting krijgen. En op deze manier kan ik dus dat voorkomen. Bij artikel 5095, de verkeerslichten, wordt dit printplaatje geleverd. Deze heeft een gele, een bruine en een blauwe draad. Ik ga deze zo dadelijk aansluiten volgens het schema wat bij artikel 5096 is geleverd. Dat zijn dus de lampen voor het zebrapad. Dit verkeerslicht hier heb ik hier op dit printplaatje aangesloten, printplaatje nummer 2. En ook het verkeerslicht van het zebrapad heb ik hier ook op aangesloten. Dat zijn deze 2 draden. Die heb ik op groen en rood aangesloten. En het verkeerslicht zijn 3 draden. Daar heb ik dus de rode hier op rood aangesloten, geel op geel en groen op groen. Dat doe ik dus hier met alle verkeerslichten. Die sluit ik precies zo aan volgens het schema. De verkeerslichten werken. Deze brandt rood en het lampje van de oversteekplaats brandt dan groen. Ik zal hem even omdraaien. Nu gaat hij naar rood. En deze gaat dus naar groen. De mensen mogen dus nu niet oversteken. Nu brandt deze op groen. Hier kunnen de mensen dus oversteken. Nu is deze weer naar rood gegaan. En deze is weer naar groen gegaan. Alle verkeerslichten werken dus nu
automatisch. Met behulp van de Iremini laat ik de auto stoppen en wegrijden voor de verkeerslichten. De Iremini heeft 3 draden. De bruine en de gele, die sluit je aan rechtstreeks op de trafo. En de blauwe draad, die sluit ik aan op het printplaatje van de verkeerslichten, printplaatje nummer 1. De andere 2 draden, daar is een infraroodledje aangesoldeerd. Daarvoor heb ik een 2 mm gaatje geboord en daar komen deze draden dan doorheen. Hier heb ik al een draad er doorheen gehaald voor dit verkeerslicht hier. En die infraroodstralen, die gaan dan naar de auto en de auto ontvangt daardoor de commando's. De Iremini heb ik op de computer aangesloten. Bij algemene informatie heb ik bij beschrijving verkeerslicht 1 ingevuld, 4 stuks. Dat betekent dat het om de kruising gaat van de 4 verkeerslichten. Bij infraroodbevel heb ik hier, als de blauwe kabel aangesloten is, grondbevel geselecteerd. En hieronder aanhalten. Als de blauwe kabel onderbroken is, heb ik ook bij grondbevel bij te varen geselecteerd. Dat zijn alle instellingen die nodig zijn voor de eerste Iremini. Nu ga ik de tweede Iremini op de computer aansluiten. De tweede Iremini heb ik nu ook op de computer aangesloten. Bij algemene informatie, bij beschrijving, heb ik verkeerslichten ingevuld, 2. En daarachter 4 stuks. Dat betekent dat het om de kruising gaat waar ik 4 verkeerslichten heb staan. Bij infraroodbevel, daar heb ik voetgangersoversteekplaats geselecteerd. En bij inverteerde modus heb ik daar een vinkje voor gezet. Dat houdt in dat ik de logica omdraait van het besturingssysteem. Groen betekent dan rood en rood betekent groen. Hiermee krijg je de mogelijkheid om een kruispunt met 2 kruisende straten te beheren. Een Iremini wordt in normale modus gebruikt en 1 in de omgekeerde modus. Beide worden echter slechts door 1 verkeersregeling aangestuurd. Hier bij rode verkeersampel heb ik hier grondbevel geselecteerd en hieronder aanhalten. De groene verkeersampel, daar heb ik hier ook grondbevel geselecteerd en hieronder bij te varen, aanvaren. Dat zijn dus alle instellingen die je nodig hebt voor de tweede Iremini. Wat je niet vergeten moet is de diodes te bestellen, artikel 6834 van Viessmann. Zonder de diodes werken de verkeerslichten niet goed. De Ireminis, de blauwe draad van de Iremini, sluit je op deze manier aan en die gaan naar de diodes. De diode is hier met het zilveren rondje op deze manier verbonden naar de 2 blauwe draden van de Iremini. Verkeersblokje nummer 2, daar de blauwe draad van.
gaat hier naartoe en die wordt dus aangesloten aan deze kant van de diode. En het verkeersblokje nummer 1, die blauwe draad, die loopt dus hier zo naar het blauwe puntje van blokje 1. De blauwe draad van blokje 1, die is aangesloten hier op de bruine draad van de trafo. Je kan dat precies zien hoe je het aan moet sluiten op het schema van Viessmann. Omdat dit een proefopstelling is, kan ik de auto's hier niet laten rijden. Deze staat dus nu op rood en als ik hier aankom te rijden, dan stopt hier de auto. Je ziet het aan de remlichten. Als hij zo dadelijk dus op groen gaat staan, dan gaat de auto rijden. Hij krijgt dan een signaal van de Iremini dat hij dus nu moet gaan rijden. Als ik hier, de andere kant staat nu op rood en de auto stopt dan voor het verkeerslicht. Nu gaat hij op groen en de auto gaat rijden. Ik heb er geen magneetband onder liggen, dus de auto kan de magneetband niet volgen. Deze staat dus op rood en de auto die stopt hier dus voor het rode licht. Nu gaat hij op groen en de auto gaat rijden. Met deze verkeerslichten is het alleen mogelijk om een kruising te beveiligen. Je kan dus niet de auto's af laten slaan, of de auto's van deze kant af laten slaan. Voor het afslaan kan je deze verkeerslichten dus niet op deze manier aansluiten. Als je op de hoogte wilt blijven van nieuwe videofilms over het carmotiesysteem, neem dan een abonnement op mijn kanaal.